Goeie, welkom bij een nieuw seizoen van Clipcar Plus. Net op de waarzitioen, maar de vreetioen. En de soeseizen zo'n nieuw seizoen beginnen we gewoon lekker in Friesland, maar dat doen we net. Want we binnen in Noord-Holland, in het prachtige Monnikendam. Je werkt de Frieske band Illinois aan de nieuwste videoclip en die is haast klaar. Er moet nog een paar moes klikken jong worden. En ik wil eigenlijk die laatste wel, ja, zodat de videoclip dan helemaal is en dat we meer Excel leren kennen. Maar wit brengt het ik nog wel een beetje gelok. Maar we beginnen met een oortalent. Een talent uit Snits. En zijn clip werd ook geregeld draait op TMF. Dit is Ricardo Munoz, My I Can't Stay. Again I start to wonder what I've been thinking for so long. It just goes on. Am I being greedy? Asking what it was that I did wrong. You're so withdrawn. The way that you've been acting has me so down. I wrote a song to pull me back down to the ground. I can stay with a cloud hanging over my head. I wanna make it out to you. Live this way. I can stay without you telling me we're good again. I wanna make it out to you. Set things straight. Let me set things straight. I knew I had to tell you that I feel sorry since that day. Hope I'm not too late. You know that I'm just human, and everybody makes mistakes, and it aches. So every night I'm sorry, can get no sleep. Wrote a song to pull me out of the big blue deep. I can stay with a cloud hanging over my head. I wanna make it out to you. Live this way. I can stay without you telling me we're good again. I wanna make it out to you. Set things straight. My way of saying sorry, does it suffice? Never been this honest before in my life. Not a way to see you smiling, oh what it seemed. Again I'm breathing easy, feeling that I can't stay. With a cloud hanging over my head, I wanna make it out to you. Live this way. And I can stay without you telling me we're good again. I wanna make it out to you. Set things straight. I can stay with a cloud hanging over my head. I wanna make it out to you. Live this way. I can stay without you telling me we're good again. I wanna make it out to you. Set things straight. Let me set things straight. Let me set things straight. Let me set things straight. Was dus Ricardo Munoz nou tak een week veromsjen? Surf dan naar clipcar.nl en breng die stem uit. Ja, zoals ik al zei, we zijn dus in het pittoreske Monnikendam in Noord-Holland. En hier achter mij, daar ongeveer, dit huis is het. Daar wen het de man die de clip van Illinois monteerd had. En als het goed is hij nou met de jongens van Illinois dwanden om de laatste hoorn om die videoclip te lezen. Ilan Palstra. Dus wij rennen nou maar gewoon even heel brutaal achterom. Volk! Hey Ilan, hoi. Hoi, Hoe is het? goed. Ja, Ilan, na je plaat, na je single, na je videoclip. Hoe gaat het met hem? Nou, wel goed. Het is wel spannend. Dus er gebeurt van alles. Toch is het al een ierling dat je hem in Londen ziet om het album op te nemen. Waarom had het dan zo lang door dat je hem er nou eigenlijk pas maar naar boeten komen? Ik denk dat wij verschrikkelijk kritisch binnen. Ja, wij hebben dus werken mooi de producer en nou, op zich is dat wel aardig goed bevallen. Maar in de mix wonen we toch wat oors dan wat we jaren. En dus ben ik op ziek gaan naar een orenmixer. En dat wie ik heel goed, maar ja, we misten toch ook weer een bepaald alternatief Engels randje. Dat giet echt heel vier, maar
En toen hebben we nog Jim Lowe hebben mooi werken. Maar die had Stereophonics onder andere dient. En die had ik een hele mooie mix maken, maar de samenwerking ermee, dat woen net. Want hij luisterde net naar wat wij woenen. Dus Ik weet niet wat te veel eisen. ja, nou ja, maar uiteindelijk hebben we dan ben we toch komen waar we heen willen. En dat is het album wat er nou is, Chase the Sun Over Me. En dat hebben we mooi, Barney Barnicot hebben we dat die had het mixed. En die had er wat meer randje aan. Hij had Placebo en Arctic Monkeys had hij dient. En Editors, die eerste plaat, dus dat vinden we zelf wel heel mooi. Maar ja, dat is correct even dat randje wat wij wonen. En ja, dat komt dus heel correct, maar ja, het is wel lukt uiteindelijk. En wanneer komt het album uit? In januari komt het album uit. Waarschijnlijk 21 januari. Nou, dadelijk nog volle meer over Illinois en ik hoe die videoclip en hoe die nou precies daar staan komen is. Maar het is eerst tijd voor de tweede videoclip van Clipcar Plus van Joen. En dat is een nummer dat al heel vaak bij Omroep Friesland op de radio West had. Dit is Hermie Zwart, My Feel the Wien. Van de rijden onderbreken wij ons reis en wij blowen op het eiland totdat de Venus werd het zijn jout van de stad. Op een del in het jacht van de scène, wij hadden gong erin, door de kret van de wien. In een bed, met de wegen nu springen. Het is denk ik al de derde of de vierde simmerhit van Omroep Friesland. Het binnen nogal wat intussen. Ze worden alle jaren maken en wij winnen eigenlijk wel benieuwd hoe dat nou zit met die simmerhits. Waar maakt het die en waar is Bigelix deze jongeres Hermie Zwart? Douwe Talma zocht het uit. Het is al je begoen met de dames van Triality. Dat wie in de jongeressen van de eerste simmerhit van de Frieske Rundfunk. Daarna kwam Judith Vleideres en dat is ook nota de bekendste.
En het is voor Omroep Friesland nog het meest besjoene YouTube-filmpje. Muziek leeft, zullen we maar zeggen. En dit hier is dus de eer aan Hermien Zwart. Wilde wien, het jonge blauwe lucht. Sjoch het wetterblonsje, die het zinnejacht. Ja, de wegenbloesjes, sjoch de zeezaadicht. Witte wien, Ik ben Hermien en ik kom uit Haarlem. Ik ben hier nu eigenlijk in Zwolle. Ik ben 20 jaar en mijn grootste passie is jongen. We zijn nu in Langbaar bij de haven. En ja, hier is de clip opgenomen. Nou, Jan Durk, De Haan en Martijn Engeringhoff die had nummers kreun. En toen hadden ze mij vragen om dit nummer te zingen van dit jaar, want iedere jaar is er inderdaad een simmerclip. Ik ga in mei aan het Vaders Kindersongfestival in 2002, een coverband in Stageline. Ga ik even een tijdje bij zitten. En hier is toch wel jij een clipopname? Ja, dat was toen met Pieter Wilkes, met het Leonard Cohen project. Toen ga ik Libben, Libben, Libben met hem zong. En breng het leven, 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 waarom in mij? Ik ben dan de achtergrondzangeres en zong dan maar de refrein mee. Ik zit nu op school in Zwolle Conservatorium. En ja, het is heel veel bezig met muziek. Muziek is gewoon echt mijn passie en daar ben ik al heel betiert mee begonnen. En ik zie het altijd op de schommel te zongen achter in de tuin. Altijd zongen en zo vol mogelijk op de schommel zitten en ja. Toen nam mijn mem wel wat dingen op en zo. En toen zie ik nooit zijn broek op de bank. En toen zongen we allebei wat steeds maar. Dan hij weer en dan ik weer. En dat hij dan het zong weer, dan ja, vond ik hartstikke leuk. Maar dan zei ik, ja, nou wil ik best jongen. Op een dag komt een ei onder simmer. En best er nou ook dwan mijn eigen werk? Nee, dat net, maar dat wil ik wel heel graag doen. Ik ga voor dit jaar een jazzband oprichten. En ja, daar wil ik ook iets mee doen. En misschien een eigen werkmaatje. Het wetter is in de verte. Nou, ik had dus met een muzikanten uit Friesland een festkop genomen. Dat heet Het Stil Stormje. We hadden toen mooi hier nog lied. Toen ben we net heel vier kon. We hadden mooi een voorronde, maar toen ben we net vier kwam. En dat hebben we dus vorig jaar of dit jaar, ik weet niet meer, hebben we dat opgenomen. En dan doen we daar in oktober iets mee doen. Misschien een clipje mooi zien, maar dat het terug is, dat weet ik niet. Zielsvarje, op de tijd dat niet gevoel het wit. Kom maar mooi. Waar gaan we dan heen? We gaan naar Snits. En we gaan naar Martijn Engeringhoff die de muziek schreeuwen heeft. Zo, we vinden er. Dit is de plek waar de simmerhits ontstaan. Hey Martijn. Hoi, Hoi. kom verder. Ik ben Martijn Eemringhoff. Ik ben technicus bij Omroep Friesland en ik maak de liedjes en ik maak wat tunetjes en dat soort spul voor de Omroep. Maar waar ben de meesten achter de schermen die je verantwoordelijk voor met dood dus onder andere, maar waar nog meer dan? Jan Durk De Haan, collega van Omroep Friesland, die schrijft de teksten altijd. Simmer in Friesland was het eerste liedje. Toen heb ik een heel pakket gemaakt, een tunetjespakket voor de Omroep. En toen hadden we allebei nog het idee van, of Jan Durk kwam eigenlijk met het idee om een station song te maken. Omdat het heel ouderwets is, een station song, niemand doet het meer. Het leek ons juist leuk om dat wel weer te doen. Hey, nou even als laatste vraag, wat voor plan hast u nou de komende tijd? Nou, ik zal verder gaan met een slokje water. Wat proeft het raar? Wil jij eens proeven? Ja, volgens mij is dit over datum. We zijn nog heel tijd in Monnikendam om te zien hoe de clip van Illinois te staan komen is. We zitten hier in een hele smoeke studio in het huis van de man die de clip maakt. Hij heet Robert, woont dus in Monnikendam, maar hij versteert wel een beetje Fries. Hoe kan dat? Opgegroeid in Stavoren. Aha. En nu in Monnikendam? Nou, Monnikendam, ja. Nou, laten we het maar eens even hoe die clip werden die opnam. We zijn naar Berlijn getrokken. We zijn nou op dit stuit wandelen met de montage. Kies wat zien litten?
Ilan had de clip in Berlijn opnam op een oude radartour, heeg boven de stad. Heel Berlijn had het noemen dan ook flink vaak jet. Scheelde net zo volle of ze ziet in de Duitse cel. Ja, we hebben wel wat oerlast veroorzaakt, maar wij hier ik wel wat oerlast. Dus. Blijf strak, hè? Blijf strak. Nou, dan zal ik nou die clip even nog een maatje. Wat kan ik nog doen? Op verzoek van Klaas kun jij deze 2 tracks even aanzetten. Ja, fantastisch. Dankjewel. Nou, dit is hem. When you open your eyes, do you see what you want to see? When you look at yourself, is there someone you want to be? It's you who can break it. It's you who got no time to waste. It's you who can get it done with. It's you who can twist your fate. Change your life. Chase the sundown with me. Change your life. We can go now. Change your life. Chase the sundown with me. Chase the sundown with me. Chase the sundown with me. When you open your eyes, this is what life should have turned into. When you're counting the days, how many wishful dreams have come true? It's you who can break it. It's you who can make your day. It's you who can get it done with. It's you who can break away. Chase your life. Chase the sundown with me. Chase your life. We can go now. Chase your life. Chase the sundown with me. Chase the sundown with me. Chase the sundown with me. Change your life. Chase the sundown with me. Change your life. We can go now. Change your life. Chase the sundown with me. Chase the sundown with me. Chase the sundown with me. En als nou deze clip waarom je wil stakken wieken, surf dan naar clipcar.nl en breng die stem uit. Sneu en 2 oktober staan ze trouwens op Pollepop in Woordzijn en Joen staan ze Hielendal in Nijmegen. Clipcar Plus. In de radiostudio van Noorderwien wie Kwadlien een nieuwe, zeer jonge troubadour te gast. Hij had 2 grote voorbeelden, Pieter Wilkes en Gurbe Douwstra. Hij heet Albert van der Tuin en is 15 jaar.
weet het hoe wat er mij die bad is. Doe je net meer bij mij. Elke dag begint te weer mij dat gezeur. Wees dus voor leven vrij. Je bent best wel jong, je bent 15 en dan is er door aan de gang. Waarom? Ja, ik ga eigenlijk altijd al gitaar spelen, dat vond ik altijd al hartstikke mooi. En een beetje de besjongen weer wel leuk. En samen wat Fries vind ik altijd heel leuk, muziek en zo en talen zei ik. En daar moet ik wel wat met doen. Is nog safvolle van plan en ik vleer het mij rij. Toen hier Gurre bevraagd van Pieter van nou was dat ook mij doen? Nou, dat wordt er wel, dus dat weer heel leuk. Juster het best en denk net onmooi. Leef je in leven youth. Je duif het verpest, je duif is geboren. Leef je in leven goed. Ja, wat wist er van om die man muziek te maken? Ja, gewoon hartstikke mooi. Ik ga gewoon alles deze zouden we luisteren staan en dan meest ik echt meisje vieren. Dat is gewoon hartstikke mooi. Bent hij een helden? Ja, wel een beetje, ja hoor. Hoe doet Albert het? Ja, leuk. Het is natuurlijk altijd mooi dat er jonge jongens, want hij is nog maar 15 hier, met dit soort Friestalige muziek aan de gang is. Ja, ik ben lang blij dat er een gitaar pakt en net een computer. Hoe oud is Albert? 15? Ja, nou dan vind ik dat er het heel goed doet. De door staat even door mij scheen. Dus lift maar los. Nou, het is een beetje begonnen met zijn ruzem. En ik eerst wat gitaar weer kon spelen en zo lennig. En later kwam Sjong er weer bij. En mijn Sjong had ik mij die dus. En dan ben dus bij mij in 2009 ben ik de tredde maar weer worden. En maar de talentenjacht in Rustenveen wie ik nog en daar ben ik de eerste maar worden. Ja, want ik denk dat wij nog wel eens kop getrokken hebben, maar Gurre bent dan naar de 6e. Ja. Ja, dat is heel goed voor de muziek dat er altijd weer nieuwe jonge generaties, nieuwe ideeën, frisse ideeën, nieuwe energie, dat die er heel tijd weer binnen, dat is mooi. Ligt maar los, weer maar voeten over het kind. Leef je op die manier en hier geniet je ervan. Ligt maar los, is nog safvolle van plan. En ik vleer het mij daar. Ligt maar los. Wat kun je een kwart nog vandaag verwachten? Ja, gewoon eerst wat meer wat bekendheid en zo krijgen en dan, nou ja, misschien ook wel eens een keer een cd. Ik weet dan eigenlijk zelf wel wat het opnemen en zo. In mijn soort studiootje. En nou ja, dan hij het met me later aan de familie van nou, wat vind je hiervan? En ja, zeg je dat wat. Kies deze week vanzelfs weer stemmen op 3 nagelnije videoclips. De eerste is Ricardo Munoz met I Can't Stay. Als tweede Feel the Wind van Hermie Zwart. Het is een mooie simmerdag. En de derde is vanzelfs Illinois met Chase the Sundown With Me. Surf naar clipkap.nl en breng die stem uit. En dan gaan we eruit, dus ik zeg heel graag ontak een week. Hoi!